ben niet helemaal fit. Ik ben een beetje misselijk, maar ik neem deze video op. En jullie vinden het niet zo leuk. Doe nog omlaag, duimpje omhoog. Als jullie leuk vonden. En daar ga ik niet heen. Dus laat even zien. Ja, je ziet het een beetje schuin, maar we gaan keileuks doen. Nee, leuk. Net als normaal door de saaie dag. Maar het kan nog steeds leuk worden. Ik neem de tijd. En als we niet herrie maken, dan pas van de beeld laten zien. Zie je smeer een beetje? Nou, ik heb flussen, want dan moet ik wel vloer. Weet je dit? Dat is waar, hè? Ja, ik heb maar niet. Ik kan maar dronken. Je telt het niet. Wil je dat doen een paar op dan? Nou. Hij is lief. Ik laat jullie hier bekijken. Dat is weer. Alleen eventjes wachten. Oké. Ik ben nu weer. Hé joh, jongetje. Wat doe je nou? Lijkt me op zijn vader, joh. Jeetje. Maak er een 3 joh. Zo, ik ga hem uitvoeren. Jij mag niet meer. Ik moet Ja? Speelt hij wel gek, of niet? Hij speelt het nooit, hè? Smerie, zeg de kijkers. Triet. net al tegen hem, toen maak ik het Triet, zeg de kijkers. Hij schopt alleen niet aan de kind. Doe je like. Hij is wel zonder, Doe er is like. wel een beetje bier overheen gegaan. Zeg maar. Waar? Bierbul. Echt een bierbul. En Dat is er gelijk weer op toe. ja, dit was het vandaag. Het is een korte video. Ik vond het echt niet zo leuk, maar ik ben ook een beetje misselijk. En ja, dit was het weer voor vandaag. Het is niet echt een lange video, maar het is wel genoeg voor vandaag. Later, peace.